Van Gotham bracht zijn chick naar het station. En hoe de fuck kon hij nou weten dat zijn einde eraan begon? Hij kreeg een klap voor zijn kop, maar keek niet om. Hield zijn mond tot hij de volgende ochtend met hersenletsel opstond. Zijn pa vond dat het tijd werd voor het ziekenhuis. Ik friekte als een gek toen ik het zag op de buis. Die ene klap, dat was de fatale. Hij zou het einde van de dag niet meer halen. Hoe Stoppenburg, hij ging uit in onze hoofdstad. Amsterdam, vrijdagavond, dat beloofd wat is wat hij dacht, maar die nacht bracht wat anders mee. Zag een gevecht aan het einde van een lange steeg. Was niet het type dat zweeg, waardoor hij zo veranderde in het type dat de klappen kreeg. Kwam in het nauw, werd getrapt en zegt niet wat hij wou. Het allerlaatste wat hij schreeuwde, dat was kappen nou. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Mijn Schubert probeert de fiets van de gracht te redden, om maar eens even iets te zeggen. En of het nodig was, de daders vonden van wel. Ze pakten daarna nog een biertje en zijn grafsteen spelen. Dat ik de moed had er wat van te zeggen. Maar zijn we veilig? Kan iemand mij dit uitleggen? En waarom zien we al die woede? Ik kwam alleen maar op voor het goede. René Steegmans deed zijn dagelijkse boodschappen. Hij kon niet weten dat ze hem zouden doodtrappen. Nu 2 trollen op een brommer tot de orde, waardoor hij zelf nu het slachtoffer zou worden. Vroeg om respect, ging gestrekt en werd afgewekt. En met een helm met een vet op hem ingemekt. Dat is niet correct, is wat men zegt en dat is zeker waar. Waar zijn die mensen, want men stond erbij en keken naar. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. De lijst is lang, God allemachtig. Met Kevin Duinmeijer sinds augustus 83. En de trend van het moment is nog killer en kouder. En de angst en de haat zijn vertrouwder. Ligt het aan onszelf, ligt het aan het lot? Kijken we naar boven, richten we tot God. Weer een stille tocht, weer iemand kapot. En schieten op de deur van de disco is geen sport. Nou, ik heb meer gemeen met de slachtoffers dan de daders. Dus deze is voor hun moeders en vaders, hun broeders en zusters die niet meer kunnen rusten. En hopelijk maken we iemand bewuster. Verkeerde tijd in een verkeerde plek, is dat de juiste situatie voor de juiste gek? Nou, check jezelf en verdedig je grenzen, want aan het eind van de dag zijn we allemaal mensen. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Van Gotham bracht zijn chick naar het station. En hoe de fuck kon hij nou weten dat zijn einde eraan begon? Hij kreeg een klap voor zijn kop, maar keek niet om. Hield zijn mond tot hij de volgende ochtend met hersenletsel opstond. Zijn pa vond dat het tijd werd voor het ziekenhuis. Ik friekte als een gek toen ik het zag op de buis. Die ene klap, dat was de fatale. Hij zou het einde van de dag niet meer halen. Hoe Stoppenburg, hij ging
net in onze hoofdstad Amsterdam, vrijdagavond, dat belooft wat. Is wat hij dacht, maar die nacht bracht wat anders mee. Zag een gevecht aan het einde van een lange steeg. Was niet het type dat zweeg, waardoor hij zo veranderde in het type dat de klappen kreeg. Kwam in het nauw, weggetrapt en zegt niet wat hij wou. Het allerlaatste wat hij schreeuwde, dat was kappen nou. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Mijn zoekert, probeer de fiets van de gracht te redden. Om maar eens even iets te zeggen. En of het nodig was, de daders vonden van Bel. Ze pakten daarna nog een biertje in zijn grafsteen. Omdat ik de moed had er wat van te zeggen. Maar zijn we veilig? Kan iemand mij dit uitleggen? En waarom zien we al die woede? Ik kwam alleen maar op voor het goede. René Steegmans deed zijn dagelijkse boodschappen. Hij kon niet weten dat ze hem zouden doodtrappen. Die twee trollen op een brommer tot de orde, waardoor hij zelf nu het slachtoffer zou worden. Vroeg om respect, ging gestrekt en werd afgewekt. En met een helm werd er vet op hem ingemekt. Dat is niet correct, is wat men zegt en dat is zeker waar. Waar zijn die mensen, want men stond erbij en keken naar. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. De lijst is lang, God allemachtig. Met Kevin Duijnmeijer sinds augustus 83. En de trend van het moment is nog killer en kouder. En de angst en de haat zijn vertrouwder. Ligt het aan onszelf, ligt het aan het lot? Kijken we naar boven, richten we tot God. Weer een stille tocht, weer iemand kapot. En schieten op de deur van de disco is geen sport. Nou, ik heb meer gemeen met de slachtoffers dan de daders. Dus deze is voor hun moeders en vaders, hun broeders en zusters die niet meer kunnen rusten. En hopelijk maken we iemand bewuster. Verkeerde tijd en een verkeerde plek is net de juiste situatie voor de juiste gek. Nou, check jezelf en verdedig je grenzen, want aan het eind van de dag zijn we allemaal mensen. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden? We doen het hier in jullie naam. Hoeveel moeten er nog komen? Hoeveel moeten er nog gaan? Wie waren deze helden?